Hey Noud. Hey. Moet jij niet naar de bruiloft van je schoonouders? Nou, nee dus. Mag ik een cola? Hoezo? Gaat het nou weer niet hoor? Jawel, maar kunnen wij het niet ergens anders over hebben? Gaat het wel goed tussen Nina en jou? Hier ben je. Ik had toch al zo'n vermoeden dat jij niet naar die bruiloft zou gaan. Houden we dit? Sorry. Je moet echt een beslissing gaan nemen over jou en Nina. Over hoe het verder moet. Nina moet toch ook weten waar ze aan toe is? Dat is mijn zaak. Mijn lieve, dat weet ik ook wel. Jullie waren zo gelukkig samen. Ik vind het doodzonde als het stuk gaat. Maar misschien is het al stuk. Het hoeft nog helemaal niet te laten zijn. Tenminste niet als jij er nog steeds in gelooft. En dat weet ik dus juist niet. Stel jezelf dan in ieder geval deze vraag. Hou je nog van Nina? Nou, dan moet je niet opgeven. Hoor je dat? Anders krijg je er spijt van. Muziek? Oh, sorry. Ik was eventjes vergeten dat je meer van viool houdt. Ach, doe niet zo achterlijk. Ik wil gewoon niet dat Bram... Ja, ik stop al. Ik ben het echt zo zat. Het slaat helemaal nergens op hoe je op die Tim reageert. Hoe jij op die Tim reageert, dat slaat zeker wel ergens op. Ik heb je 100 keer gezegd dat ik helemaal... Laat ook maar. Wij hebben vaker ruzie dan dat we het leuk hebben samen. En wie schuld is dat? Oh, de mijne zeker. Ik zeg heus niet dat ik nooit iets fout doe, maar ik... Nou, dat valt dan weer mee van je. Geef jij Bram zijn fruithap? Waar ga je naartoe? Ik moet even weg hier. Vicky, wacht. Misschien had je gelijk. Over die Tim. Misschien gedroeg ik me inderdaad wel een beetje als een randebiel. Het komt gewoon omdat... Omdat ik eigenlijk heel bang ben om je kwijt te raken. Dus misschien... Misschien ben ik daarom zo jaloers. We hebben het er zo nog over. Ja? Met Bianca. Is Nooran toevallig bij jou in de buurt? Nee, hoezo? Jullie gingen toch haar trouwjurk en make-up bespreken? Ja, nee, dat klopt ook. Maar ze is overstuur weggerend. Ik heb ook geen idee waar ze is. Ik kan het niet. Ik kan niet met Bilal trouwen. Hoe kan ik nou gelukkig worden met hem terwijl ik... Ik wil jou, Rick. Ik hou van je.